Hallo allemaal, in dit filmpje ga ik jullie laten zien hoe leuk en gezellig Tun is. Wat vind je nou precies van Tun? Ik vind het leuk. En wat vind je er dan zo leuk aan? Je moet er heel lenig voor zijn. En ja, dat was het. En ben je een beetje lenig? Ja. Vind je het een beetje leuk vandaag? Ja. En wat heb je allemaal al gedaan? We hebben al een ratslag gedaan op de blok. Nog op de... we hebben nog gerend en toen moesten we op trampoline en toen moesten we de steksprong doen. Leuk op het begin. Ja. En wat heb je allemaal al gedaan? Ratslag gedaan, handstand. En was het moeilijk? Nee. Kan je het al goed? Ja. Wat vind je van Tun? Nou, daar kan je heel veel van leren. Het is leuk, je doet leuke dingen, je gaat op kamp. En ga je ook altijd mee op kamp? Nee, niet altijd. En ben je wel alles mee geweest? Nee, nog niet. Lijkt het je wel heel leuk? Ja, heel leuk. Wat vind je het leukste vandaag? Waar we daaraan toe zijn. En wat ben je daar precies aan het doen? De ratslag. En kun je het al een beetje? Nee. En waarom niet? Omdat dat moeilijk is. Maar met veel oefenen gaat het wel lukken, toch? Ja. Wat vind je nou precies van Tun? Ja, het is eigenlijk wel heel leuk om te doen. En je kan ook veel van leren. En je kan ook goede ratslag leren en salto's. Het is echt wel te gek. Wat vind je het leukste onderdeel? De grote trampoline. En wat doe je daar meestal op? De salto en gewone gekke dingetjes. Wat vind je nou precies van Tun? Superleuk. Ja, inderdaad. En waarom dan? Omdat je op heel veel leuke toestellen komt. IBD. En wat vind je het allerleukste toestel dan? Trampoline. Gerrit. Ook. En kleine trampoline of grote trampoline? Groot. Ingebouwd.